Welkom bij een nieuwe aflevering van Waarom Sjen maar Rijtse. En Miranda, het menu wordt steeds completer. We komen dichterbij. En als ik het kind, kun jou het thuis ik. Zij is het maar correct. Waar is Joert gast? De gast van Joert is Ines Timmer. En misschien ken je haar nog van Ierols, de Friese die band. Ja, die band, ja. Zij had ik heel lang in het boekenland west van musicals. Zij wie dit hier ondergong met al je vaststellings. Maar ja, corona. Wie het een goed jaar voor haar eigenlijk? Nou, ik heb je afvregen. Ja, nou, de brandweer komt er al hoor. Wij in de keuken niet. Tjong, hè? Tjong. Welkom in onze prachtige keuken. Het is hier heel mooi. Vies het net wat? Ja, het is echt, Nou? maar zo'n smaak is het al je dier. Ines, we binnen grutsk, dat is die best. Nou, en ik ben heel dankbaar dat ik je wezen mij. En dan hebben we Miranda er ook nog bij. Hartstikke Fantastisch, leuk. Miranda, mijn steun en toeverlaat. Absoluut. En ja, we gaan wat lekkers maken. Ja, ik ben heel benieuwd. Bist dat een keukenprinses? Nee. Nee? Nee, heetwetter, spaghetti. Dat meen je net. Serieus, ja. Ik heb... Stel me nou dat ik nog even wat oors van tocht aan. Ja, ries. Wetter en Ik denk, ries. dit is ze. Maar nee, oh net. Nee. Ik ben net verhongerd in de oude 66 hier. Nee. Dus ik red me de wol mee, maar het is... Ik denk dat orenmeesken er beter in binnen. Ik eet wel eens bij een boervrouw en die doet het dan helemaal lifjes en lafjes en skaaltjes en dingetjes. En En ik er niet van. Oh, enorm. Nou, Nou, dan straks misschien Joert wat op en dan kiest dat bij die boervrouw weer Ja. Pibieri. Ja. Want dat wordt Joert wel een heel moeilijk gerucht, toch? ja, dat is het zeker. Want ik dacht maar de criesdagen Komt goed wat uit. ik vegetarisch te kennen. Nou, dat vind ik fantastisch. En pompoen. Oh ja. Ik zou die één ding vertellen, er zit krek nog smaak aan, helemaal niks. Maar het is heel erg lekker maken, want een hele mooie structuur. Dus we gaan een vegetarische curry maken van pompoen. Maar een heel soort ingrediënten, en die lees je hier al een keer. Ja. Kokosmelk en dan gisto maken, Miranda. En een lekkere salade van venkel. Lekker, Is, venkel. ja, venkel is lekker, hè. En mooi anijsachtig van smaak. Ja. Die maakt je op smaak, maar een beetje crème fraîche en wat mayonaise erbij. En dan appeltje er toch, lekker. Ja. En dan voeg ik die curry eigenlijk in een aubergine dwan. Dus als toen die even trostsnijden was, dan Oei. is dat maar een Oei. scherp mes. Hij is scherp, maar dan moest hij in twee gedeelten dwan. Dus één Ja. keer, ik Ja. heb wel even één keer voor dwan, satro dwan. En dan, hupske, satro in de midden. Dan zit ik Ja. precies in de midden. Dan maar zo de oren held dwan. Dan was die gewoon zat, mes er weer in. Ja? Hup. En dan het lauwste, dat er elke persoon ik een stukje van dat hele mooie green en zien. Wat is de natuur mooi, hè? Ja, fantastisch. Nou, maar we was Fantastisch. en daarna moest eventjes de seeds eruit leppelen. Ja. En de rest is green, maar daarin. Oké. Dan gaan wij aan de slag, jongen. Ja, Sibioen de slag. Wow. Nou, ik had het Dit zin, slag hoor. het? Nou, dus het is erbij als Oei, harakiri. oei, oei. Een vogel. Nee, dat is van die film. Oh, God, van Hitchcock. oh. Wat voor Is het- hier wie het verdij, Ines? Nou, het Werk is mooi te beginnen. Ingrid feest. Fantastisch leuk hier, Han. Nou, het begon... Ik heb in januari ben ik begonnen met het oorzetten van een stuk My Brilliant Divorce van een Ierse schreeuwster. Een solo, een comedy. En dat weer erg leuk om te doen. In februari bruts ik mijn ankel, dus ik weer krekt uit de lockdown. En like weg. Er moet nog wel wat in bloeien, hè? Ja, oké. Ja, kom maar. Ja. En dus door like weg, 4 weken op een bank. En wij zoen dus Holocaust Hollywood, de kinderen van Ilse Weber spelen. Dat zo eens ik al het jaar daarvoor, in 2020. En dat konden we wennen trok in, maar dat hebben we nog vol op een squallen spelen in het Comenius College. Verhaven of jouwer en Atheneum jouwer. Dus ik heb hem van een jong film in de voorstelling gereduceerd tot 54 minuten voor die band. Ja, Ja. hoe En staat er ben dat? bij Ja. die binnen nooit in het theater West. Dus die vonden dat echt een sensatie. Dat, er, Oké. dat ik met Seert Nauta, mijn muzikale kameraad en Ja. theaterkameraad, dat wij daar maar zien Muzikale wij een, alleskunner. ja, zeker. Ja. Heel fijn mee om mij te werken.
Dus dat hebben we nog een keer als 20 spelen. En toen heb ik me verdiepen in Joni Mitchell. Vertel. Ja, ik wil altijd al wat doen met Joni Mitchell, met haar muziek. En ik denk de meesten zien van, waar is dat dan, hè? Ja, waar is hij van? Waar is hij van? Nou, ze is van haarzelf. Maar, maar ik weet er nooit ontdaan. Ik voel mezelf er nooit echt riep voor om haar muziek te... En ik denk in Oostzaks Dos, dan mag er ik wat bijzonders van maatje. En toen hier ik van Epidam een Frieske oorzetting kregen van River. Saist der Christ, is elk shout mij zijn beam. En ik denk, het kind dus wel, want ik dacht, Joni Mitchell is zo literair en zo poëtisch. Dat kist net in het Fries oorzetten, maar het oud. Maar hij kent dat dus wel. En dat is zo'n kunst om iets van zo'n literaire tekst dan weer een heel nij, haast wel op één letterlijk oorzet, maar een heel nij gedicht werd te maken. Nou, dat is echt helemaal, helemaal fantastisch. Dan gooi je bij een kwartje in, dan komt er €1 uit, hè? Ja, Hè? ja als mij Ja, dat is engageert, niet werk voor zelfs dan krijg je wel, praten, of net? wel waar voor je geld. Ja. Maar jongst zou ik als het net om het eten zien is, want dat doet dus eigenlijk net. Maar jongst in de keuken. Nee. Nee, ik zong eens zelden gewoon om even... Ik heb nooit muziek aan of zo. Dat Ik wel, wel, Ruitse, ik wel. ja? Ik wel. Ja, ik wel. Ik vind het wel lekker, een beetje achtergrondmuziek. Ja, nee, ik Sowieso de top 2000 deze dagen. Ja, snap ik, ja. Ja. En ja, Dus, nee, ik haast nooit naar muziek als ontspanning. Heel weinig. Oké. Maar ik ken er wat mooi dwaan met het bruin. Nou, dat is het. Want dit giet aansnemen in de oven, dat doe ik zo meteen even. Mooi. Pak even een plaatsje op. En dan was ik heel iets skimmaatje, ja, hè? en Dat dan, is iets heel goed. Ik had de pompoenkleren gezien. Dat ging super makkelijk met een tenskielmes. Oh, ja. Heel veel mensen denken van ja, dat moet je maar eerst sieren en dan pellen. Nee, gewoon maar een tenskieler, dat gaat makkelijk en dan de pitjes eruit. En dan heeft het eigenlijk al een hele mooie basis. Was toch voor mij de champignons eventjes doen. En Ja. dat was maar iets mesje doen. En dan moest het zo doen, maar ik kan het Riksa uithalen. Oh, ja. En dan eigenlijk de grutten in fjouwen en liedjes door midden. Ja. Je moet altijd een mooie kwarten houden, want dan Prachtig. hoort de mensen champignons Ja. maken hoor. Ja, plakjes is net zo Nee. goed, nee? Nou nee, dan verslindt het. Ja, en dan dat is verdwijnt het en dan sus ik net iets meer dat er een champignon in zit. Ik doe de appel Ruitse. Ja, de appel erbij en dan was hoe is net de skielen? Heeft dat oren rast Het oren, in ja, die ja. in? Ja. Dan moet ik een beetje breder afstemd worden, zodat we wat mooiere reepjes appel krijgen. Ja, Dit is techniek, hè? nou zou ik hier aan draaien. Dan ga je, maar ja, Oh ja. oké. Jongens, ik zet de vuren on. Ja, gezellig. Hoe jet dat dan, Joni Mitchell in het Oh, Fries? Hoe is inderdaad. het een stukje jongen kennen? Jongen dus. Even, want ik heb Heb je een beeld? Of een loert? Als jij, hè? Nou, dan zong ik een vet van die, A Case of You. Dat is een lied dat het, de tekst het ze schreeuwen van... Een vet? Een vet? Een vet, ja, een fust. Een Oh, vat. fust. Ja. Ja. Dat is Fries, hè? Ja. Dan doe ik ondertussen nog zo jongens de courgette op het bakplaatsje. Doe ik er een beetje olijfolie op, een beetje piepen en soort. Want dat gaat zo de oven in. Aubergine is dat, hè? Dat is geen courgette, het is aubergine. Och, zit ik courgette. Dat ik ja, ga je nou, nog maar ik denk, ik zou die leren, even man. testen als je er voorbij Mag bent. dat Maar wel. dan bist er wel bij. Ik vergis me daar altijd niet. Nou, sorry. Ja, maar dan Kom had ze dus schreeuwen van Leonard Cohen. Daar hier is ja, in zo'n 60 zei hier ze Ja. daar een relatie mee. Ja? En Cohen is ik in het Fries kwijtbracht. ja, dat is ik zo Inhoven. fantastisch. Maar dit is nou voor het eerst dat een vrouw in het Fries vertaald is. Het is een vrouwelijke Ja. singer-songwriter. En ik zong toch een vrouw natuurlijk. En nou, even denk je. Maar ik denk, Krijgt voordat is liefde briek, zei sto. Ik had de vestens van een oordenstier en ik zei... Vestig iets in tjuster, dan het zo raar. Als mij ziekest, ik zit in een bar. Op een reg van een bierkartontje. In het blauw tv-schermlicht. Die ik de kaart van Canada, oh Canada. Dat ik dien gezicht inbracht.
Zingst in mijn bloed als goede wien. Do bissa bitter, zwiet en reed. Oh, ik koe van die een vet wel haar rijdt ze. Goed zo, Ine. Zong ik ont, nee, dat drink ik ont de boaiem uit. En dan gie ik nog net onderuit. Wauw. Mooi. Fantastisch, wat een arbeidsvitamine. Heerlijk, hè? Heerlijk. Ja. En ik drink de wiener haast bij als het station is. Oh. Maar wat zuiver. Oh, dank u wel. Kristalzuiver. Dank u wel. Nou, je mag wat zin zetten, jongens, culinair. Dus komt het ik net goed. En wat maakt het dan oors dat het in het Fries is? Ja, dat brengt het bij de meesten thuis meer, hè? Ik moet even onderbreken in dit hele interessante verhaal. Want ik heb de knoflook even neder. Oh. Knievlok op zijn Fries. Knievelok, ja. En dan moet ik even chillen, dan moet ik even maaien. Door Ja. juist mij de muziek maar. Ik wil Ja. wat culinaire input Ja, maaien. nee, ik ben Zo, al helemaal onder invloed vandaag, ja. Hier hebben we de knievel is altijd heel dreig om die veldjes goed Ja. te krijgen. Dus ik gewoon zo. Wat zo'n werk van, ja. Ja, wist wel, ik dan achter de nagels zitten. En dan zet hij de bovenop. Ja. Dan krijg ik een dekseltje op met het mut. Maar stielwijze. En dan ritme Jan. Wauw. En dan goed kloppen. Beetje. Even zien, hier, even zien, even zien, even zien. Zien, zien, alle chances bestaan. Zie, Wauw. zie. Ik heb ook al zo'n bakje, maar dat eet te kort uit. Ja. Zoek net broeken. Zoek Maar nou broeken. zou ik die even zien, dat je... Nou, denk natuurlijk, zo, wat moet ik nou maar al die chances knabbelen? Want ik heb er eigenlijk maar een stuk of 3 nodig, of 12 Ja, hier. van vier. Dan dus dit. Zie, ik ga hier een liet potje met olie. En dan doe ik die... Olijfolie gewoon? Ja, gewoon olijfolie. Ja. Het is trouwens hartstikke lekker om in dressing te gebruiken, we hebben toch? Ja. En dan, want dat, ja, het sluit aan, hè. Dus het is bossa, dat kerst net onbeperkt goed houden, maar dat moest gewoon 14 dagen zeker. Maar ik weet niet hoeveel knoflook is iets, maar... nou, en dan kerst eigenlijk zo vol mogelijk knoflook pakken als worst, Ja, Ines. heerlijk. En meer dan, hè. En dan snij ik dat eigenlijk... daar ben ik van die meesten, die verhalen, die heb ik vaak gebruikt een knoflookpers. Ja. En er zit, doe ik... Ja, dat doe ik. Ja. Niet goed? Maar ik ken prima. Maar het is eigenlijk hoe makkelijk kent wees. Dus de platte kant van het mesdorst. En het Oh, drukt ja. me helemaal sa Ja. Ja. aan smots al. En dan draait ze me niet in en heeft het eigenlijk ik fijn. Maar wat is een mis mooi een pers? Omdat ze een yellow dus is de green om al die knoflook eruit te krijgen. Ja, let ik om je man hoor. Nou, dit is even onzetten, maar beslist net kleurje. Dan doen we het siepeltje erbij en dan lekker de pompoen. En zo stond de laatste champignons snijden worden. En ik zet je mee aan het werk vooral. Je. Ja. Ik heb de appelkleer. Ja, dus het even mengen met 2 eetlepel mayonaise er even terug. Ja. Heeft u wel een grote schaal genoeg? Maar kan je wel niet mengen? Moet je een grotere schaal hebben? Ik denk dat hij wel iets krutter kan. Dan kan je deze wel krijgen. En dan kan je het beter mengen. Ja. Meng ze maar even terug. En dan zetten we die siepeltjes aan. Maar die knoflook. Ja. En waarom moet die net verkleuren, die knoflook? Nou, oors dan wordt er, dat is een goeie. Maar dan oors wordt het gewoon... Oh shit, ik doe het hele skaaltje erbij. Nou, dat is goed, hè. Prima, ja, dat kan wel wat hebben, hè. En dan krijg je, als dat dorst, dan wordt het bitter, hè. Oké. En knoflook, heel soort mensen denken, ja, een roeken van naar knoflook. Maar net zei je, als je dat gewoon lekker een beetje onswist, rauwe knoflook, denk eens naar roeken. Ja? Ja. Maar als dan mij elkaar eet en iedereen eet dezelfde knievelok, dan roekt ze toch echt Ja, niet. Nee, ik maar niet. als het even een beetje geer maakt, dan wordt het een beetje nuutachtig. En dat Heerlijk. is lekker. Mooi. Maar ik nog een beetje van die knoflook olie hierbij doen. Dat is natuurlijk sowieso ook heel lekker. Ik is lekker in de sieren. Dan pakken we nog eventjes de pompoen. En dan vreeg ik daar nog eventjes om deze ik te snijden. Ja, Die maakt ik weer door de midden doen. ja, Doe ik één held even voor. ja. Zo. En dan de platte kant naar beneden. Ja. Want dit snijdt gewoon moeilijk. Ja. Wist je toch? Ja. Dit snijdt volle makkelijker. Zo. Die iepen doen. Ja. Dan pak je het lietse mesje. Dan hellest die, hellest eruit. Ah. Waarom? Nou, dat zijn de siertjes. En dan wordt het zo... Papperig. Ja, papperig. ja. Zij leert, Ja. maar de, Wauw. maar de Ja, dan kun je daar daaien, mooi. dan snij ik hem in lange reep. Ja. Zo. En dan snijdt het in mooie zulke stukjes. Oké. Net de grut.
Nee, mooi grut. In dit geval wel. Oh. Ja, het is soms wel zo, elke keer roos. Dit zwitten we lekker hoor. En dan krijgen we, het begint ook al lekker te roepen. Roep je het dan vooral? Ja, Heerlijk, ja. Dan die Sowieso pompoen lekker. erbij. Het vuur al honger. Heerlijk. En een Ik ga beetje- de ries al koken, want er komt de ries bij. En wat ga ik nog meer hier? Een belangrijk bestanddeel, dat is toch linzen. En ik heb een mooie systeemjerik. Die heb ik zien. En die ging ik pureren met een staafmixer. En dat kan mooi ondertussen op dit doen. En dat wordt een saus. Tje, hier hebben we de linzen. Dat ze mooi... zie je met een beetje vocht erop letten nog. En dan pakken we de staafmixer. Materialiseren. En dan doe de staafmixer er terug. En dan krijg je... Zoals ik al zei, dan krijg je snet. Maar wat is net zei, hè? Het is typisch vegetarisch. En in India ben ze er heel goed in, hè? Ja. Vegetarisch. Ja. En ik heel zoen, toch, linzen? Wat zei je? Heel zoen, linzen. Ja, zeker. Nou, dit is al een hele mooie saus. Hoe lang moeten die sieren, die linzen? Nou, een kwartiertje. Oké. Dan wist je er ik wel, hè? Het recept zit op de site, hè? Ja. Ik doe de champignons erbij. Doe ik nog crème fraîche erbij? Ja, en een beetje crème fraîche, een beetje pieper en zout erop. Zoek vanuit de crème We fraîche. doen de paprika-reepjes erbij. Je snapt het wel, er komt een heel soort ingrediënten in. En ik zet dit om nog een keer. En dan blussen we het al met kokosmelk. En dan laten we het even lekker pruttelen. En dan zometeen wil ik mooi die linzen erbij. Ah jongens, dit is echt fantastisch. Komt-ie, hè? Het roekt heerlijk. Nou, dit kijk mooi in gang, zo. Perfect. En kroen? Komen er ook nog kroen in? Of? Ja, die komen erin. Die komen er nou in. Want er zit nog geen peper in, hè? Nee. Ik ga hier echte lekkere currypasta. Wauw. En dit is nog, hè? Want het is pittig. En de green is pittiger dan de rede, hè? Ja, jalapeno, hè? Nou, en zo, laten we dit lekker pruttelen. Oké. Hey, ik kan me voorstellen, Ines, dat het leven als artiest altijd onzeker is. En zeker dan in deze coronaperiode. Hoe is daar ermee om? Ik goel een soort. Nou ja. Ach, nee, wel. Ik ken Zoals net hoe vooral je die goelen. ja. Ik ken net hoe vooral je die goelen. Het gaat heel bot op en del. Soms binnen momenten dat denk ik van, oh nee, hoe moet het verder? En dan denk ik van, oh, ik bedenk gewoon weer wat oors. Ja. En ik heb altijd een heel soort inspiratie en ideeën. Ja, maar het zaken ik net teruggaan kunnen vanwege corona. Dan, dat en er is geen steun. Hè? Nee, ik val wel boeten alle regelingen, omdat ik mijn Duitse man trouwd ben. En ja, dus dat maakt het alweer wel heel interessant. Maar ja, in de eerste lockdown, mijn laatste optreden weer 11 maart 2020. En doe er niet een bam, weer er niks meer. Hele agenda leeg zoekt. En ik hier zo'n volle agenda van 2020. En mijn man ook trouwens, want die is ik artiest op zijn manier. Dat zou ik een beetje kleineren. Nee, dat bedoel ik net zo. Hij doet verschillende dingen. Maar hij heeft een reclamebureau en maar fijn. En ja, dus doe wie er even. Lege agenda, barden. Ja, wie er even helemaal niks. En het weer heel vervelend. Oh, de kokosmelk. Maar doe ben ik dus begon mij. Oh ja, daar heb ik een comedy uit het Duits oorzet. Rocht in het het. Heb ik met Thijs Meester spelen tussen 2 lockdowns in. Terug. En nou mijn schitterende scheiding. En nou mijn schitterende scheiding. Dus, Hoe gaat dat? Slecht. Ja. Ja. Eerst. Hoe zo? Ja, het snap ik echt niet. Want nou ja, het werd net verkocht. Ja, maar dat komt door de corona Ja, natuurlijk. komt door die corona. Maar ik hier hele mooie Heb je recensies er in om de gegoogeld? Heb je er om gegoogeld? Nee, ik heb goed. 9 november doe ik heel erg verkouden wie ziek en achteruit. Dus ik bleek corona te hebben, maar het is nog Ik clear. nog? Ja. En hij is wel alles daar liggen. en toen zoek ik in de Korenbeurs spelen en dat kon dus net trok in. En toen heb ik Titia, ik kan je net komen, ik ben zo ziek. En dat weer wel even heel vervelend. Ja. Leven. Want Nou dan ja. maai je het en dan kun je zelf in het. Ja. En het is een hartstikke leuk stuk.
Het is heel fleurig. Het is een heerlijk soort humor, heel herkenbaar. Want het is zelf de skieding mooi maken. Ja, meerdere. Net skiën, maar wel... Relatiebreuk. Ja. Ja. Zie vooral je dat moet even pruttelje, hè, want dat Ja. moet natuurlijk lekker geweest. En dan als op het allerlaatste, dus er frisse spinazie terug. Dat is hespel in de gaten. Dit is voedzaam. Zeker. Riep maar even terug in. Doe maar. Ja. Riep maar even. Goh, ik maak achter de haard. Ja. Dit is promotie. Doe maar, ja. Doe maar. Ja, en goed scherp, hè. Net te benauwd. Doe ik het net goed? Nou, even de zandbakmethode van vroeger. Toen is die naar een zandbak buiten. Van binnen naar buiten. Nou, dat hup. is lang Doe maar. heen. Ja, daarom. Hij is van Daarom binnen. daarom doe ik het ook even voor. Ja. En dan met dat even slinken en dan doen we dit er gewoon bij. Ja, prachtig. Zie je mooie pistasnutjes, die hebben we even gehakt, hè. Die tomaten bij. Mooie kleuren. En schep het maar goed terug. De krijgt hij. Heel goed. Van binnen naar boven. Ja, nou, clear is het. Ja. Dit is hem. Ja, Dat is echt? goed in, hè, zei. Niks meer aan de wand. Wauw, ik had talent. Echt? Niks meer aan de wand. Helemaal goed. Dat is die. Ik zou zeggen, we maken het gerucht af. Ik ga van je een espresso kopje, daar heb ik een lietsbietje olijfolie in die in. En dan de ries erin drukt. En ik zat even voor, man. Dus maar in een stevige tik. Ik denk omdat het buiten net door de midden slaast. Dat komt er al. Als je het even ziet. Wauw. Probeer jij het maar eens even. Toe dan, jongen. Nee, Is het wel? in tik. Ik doe net te slaan. Kijk net. Nee. Oh ja, daar komt hij. Kom maar. Prachtig. Ik doe ik net zo te slaan. Maar tja. Oh ja, Ah. scheef. Een beetje scheef. Ja. Oh, mooi. De hand Nou, van en dan mee. hebben we hier Ja. de curry. Die zetten we even op plaats. Wel. Zodat we natuurlijk doen. En dan doe ik even niet in voor. Dan pak je die even echt alles meenemen. Hè. Dus de hele garnituur erin. En dan zou best wel een skaaltje nog bijlezen kennen. Waarvan je zegt dat je een beetje bijscheppen kennen. Maar via het net wat spinazie erbij te doen. Maar wel een hele beetje naast, want dat is best wel lekker. Want dan kun je wat maar die ries mengen. Dan doen we daar die lekkere naanballen bij. Ja. En dan hebben we hier nog wat een liet Chips, chipsje jee. erbij van fruit. Van Groente. fruit, groente, Gemuze. ruitse. Gemuze. Zo. En, ja, het is een beetje oosters, dus Koriander. lekkere koriander. Ja. Hè? En dan moest het even leuk oudmaatje en dan luister ik even niet een... Ja. Het shot op Parijs. Ah. Mooi. Slag het dit vooral je? Ja. De trein gaat hier zo langs. Oké. En dan sluit ik daar achterom en dan steen ik hier. Dus, U is op te vangen. dank jij Waasten aan tafel. Zeker. Fantastisch. Het roekt heerlijk. Even zien, Ja? Chips. Chipsje, Chippies. chipsje, nee, op. erop Ja, of nou ja, zo? doe het er maar naast. Erop. Maar ik wel. En En een mooi takje erop. Nou, dit kist ook wel maatje voor de boervrouw, of net? ja. Marjolein, dit wordt hem. Ja, en het stiet alle keer op de side. Dan kan je het zelf sturen maken. Ziet er lekker uit, Het toch? ziet er prachtig uit. Het roekt heerlijk. Goed zo. En ik... Zal En ik er je met zit even een chips lekker bij. flesje wien ja, schenken? graag. Hier dan. Ik ben heel dankbaar dat ik je wezen mij en dit nou eten mij. Ja, nou. Vier is toch eigenlijk wel Christ? Dat is natuurlijk jaren als musicalster in Boetenland zitten en altijd doen het werk. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb het zelf ook al nooit gedacht van waarom heb ik zo weinig Christenherinneringen. Want ik heb altijd werken, ja, klopt. Ja. Ja, want met de Christen, met de Martinez, zat ik in de meeste naar het theater en dit vaak ook extra voorstellingen. Dan wordt dit een hele bijzondere. Dit is heel bijzonder, ja. Tjoh. Tjoch. Goeie dagen. Hele Ja, mooie kriesdagen, hè? je merkt hele fijne Christdagen. Blue Zone. Zij is het. Ja, en morgen binnen Miranda en ik er weer. Voor een nieuwe, waarom maar rijdt ze, maar verrassende geruchten. Hoi. Nou jongens, zet hem Hier. op. Het is pittig, hè? Nou, hij valt best aan. Mooi. Heel lekker.